Schoten, gelegen op een boogscheut van Antwerpen, is momenteel een provinciegemeente met meer dan 30.000 inwoners en wordt terecht de hoofdstad der Voorkempen genoemd. De jaren toen Schotenvaart zowat de enige badgelegenheid in open lucht en in het Antwerpse was, en waarvan dit hotel nog een stille getuige is, is reeds lang voorbij. Toch wordt Schoten nog aanzien als de lusthof of groene long van Antwerpen. Heel wat senioren vindt men dan ook terug in de vele parken, zoals het provinciedomein Vordenstein. Dit 110 hectare groot domein is een waar arboretum. Het park herbergt vele in- en uitheemse bomen. De prachtige afwisseling van bruine, donker- en lichtgroene en rode bladeren zijn een streling voor het oog. In dit paviljoentje vind je allerlei gegevens over het domein. Beslist een aanrader, dit domein Vordenstein. Samen met Vordenstein vormt het Peertsbos een groene zone tussen Schoten en het havengebied. Dit domein is geclasseerd als woudgebied. Mooie wandelwegen en dreven doorkruisen het bos. Een ideale omgeving dus voor paardrijders, wandelaars en fietsers. Iedere gemeente heeft zijn eigen park. Zo ook Schoten. Vooral de sportlui vinden hier hun gading. Tennis en voetbal zijn heel populair. Maar ook aan de kinderen is gedacht. Een mooie speeltuin en een klein dierenparkje zijn een paradijs voor de allerkleinsten onder ons. Middenin het park bevindt zich een rustbankmonument ter nagedachtenis van de befaamde toondichter Arthur Verhoeven. Weliswaar geboren in Zandhoven, leefde en werkte hij vooral in Schoten. Ook in de winter is dit park een bezoekje waard. De sneeuw geeft het geheel een idyllisch uitzicht. Een kleine groene oase midden in het dorpscentrum is het Gelmelenpark, gelegen achter het Marktplein. Toegang tot dit parkje krijg je onder andere via het Gelmelenhof, een mooi gerestaureerd gebouw uit de 19e eeuw dat thans dienst doet als politiebureau. Veel groen ook in de residentiële wijken Schotenhof en Koningshof. Woongebieden met prachtige villa's midden in de natuur. Eind mei, begin juni bloeien hier vaak metershoge rhododendrons.
een plant die symbool staat voor de Voorkempen. En dit is Ypenburg. Een recreatieoord dat prima kadert in deze omgeving. Ook hier kunnen de kinderen naar hartelust spelen, terwijl de ouders en grootouders genieten van een verfrissing of van een welverdiende rust. Zelfs bij slecht weer kunnen de kinderen terecht in dit unieke binnenspeelpark. Naast de titel van Lusthof van Antwerpen wordt Schoten ook wel eens het dorp der kastelen genoemd. Zo vinden we op het einde van deze mooie kasteeldreef het kasteel van Schoten. De toegangspoort dagtekent uit de 18e eeuw en draagt het wapen van de vroegere eigenaars, de familie Ulens te Schoten. Reeds in de 13e eeuw was het kasteel van Schoten gekend. Het moet toen een hoeve geweest zijn. Het kasteel werd herhaaldelijk herbouwd en opgesmukt. Dit was onder meer nodig na een grote brand in 1972. Kenmerkend is de bak- en zandsteenarchitectuur met witte spekbanden. Merkwaardig zijn de eikenhouten consolen onder de kroonlijst. Ze stellen nimfen, saters, mannen en vrouwen voor. Thans doet het kasteel dienst als cultureel centrum. Men kan er dan ook geregeld diverse tentoonstellingen gaan bewonderen. Rechts van het kasteel is de Riddershoeve. Nu ingericht als restaurant. Links de Valkentoren. Een oud poortengebouw uit de periode toen het kasteel nog omringd was door slotgrachten. Langs de Kalixbergse dreef, de verbindingsbaan tussen Merksem en Schoten, treft men het domein Kalixberg aan. De naam is afkomstig van Kalis, ontvanger van de Antwerpse burgemeester Philip Schoiten. De genaamde Kalis woonde op een hoogte in het park Kalixberg. Dit kasteel wordt ook wel de Burcht van Schoten genoemd. De geschiedenis gaat terug tot de 11e eeuw. Mooie en zeldzame bomen sieren dit park en de aanleg van dreven en bloemperken vormen één geheel met het kasteel. Aan de overzijde van het domein Kalixberg vindt men het landgoed Amerlo. Ook hier een prachtig kasteel, opgetrokken in blauwe arduinsteen, Vlaamse stijl, opgericht op het einde van de vorige eeuw. Ook dit domein is van uitzonderlijk belang voor de flora van de Voorkempen. Amerlo wordt langs één zijde afgezoomd door de Horstebaan. Hier bevindt zich de kapel van de Horst. In de loop der eeuwen groeide deze kapel uit tot een beroemde bedevaartplaats. De stichtingsakte werd in 1436 opgesteld. Momenteel worden er geen erediensten meer beoefend en werden alle kunstvoorwerpen verwijderd. In de prachtige Schotense wijk Schotenhof ligt de abdij van Villers. Deze is nauw verbonden geweest met de geschiedenis van Schoten. Tot onder de Franse Revolutie bleef de abdij eigenares van dit Schotense grondgebied. Daarna werd het goed verkocht. Het kasteel kwam in privaat bezit en leende zijn naam aan het huidige villapark. Maar Schoten biedt haar inwoners en bezoekers meer dan alleen natuurschoon en kastelen. Zo kan men in de centrumzone moeilijk voorbijgaan aan hetgeen de gemeente zelf verwezenlijkt heeft, het Marktplein met zijn omringende gebouwencomplex. De zuilengalerij rondom de markt werd opgesmukt met gebeeldhouwde consolen die stuk voor stuk Vlaamse ambachten, spreuken en gezegden voorstellen.
een werkje van de Schotense beeldhouwer Herman Cornelis. Van de hand van dezelfde kunstenaar is de in Arduin gebeitelde tijluilenspiegel die hoog boven de fontein in het midden van het plein troont. Ook aan dit marktplein het gemeentehuis in neogotische stijl en daterend van 1905. Via de mooie trap komen we in de raadzaal. Heel wat Schotenaren zijn hier in de echt verbonden. Verder herbergt dit gemeentehuis het kabinet van de burgemeester, van zijn schepenen en diverse gemeentediensten. Aanpalend aan het marktplein en dwars door Schoten loopt de Paalstraat. Een winkelstraat waar iedereen wel zijn gading kan vinden. De hoofdkerk van Schoten is de Sint-Cordula-kerk. Naam ontleend aan de heilige Cordula, patrones van Schoten. De huidige toren werd gebouwd in 1874. Koor en kruisbeuk behoren tot het oudste gedeelte. In de kruisbeuk twee marmeren barokaltaren. Op één ervan het schilderij dat de marteling van Sint Sebastianus voorstelt. Schoten heeft de vorm van een driehoek met als basis het Albertkanaal en haaks daarop het Kempenskanaal, dat ook wel Schotenvaart genoemd wordt. Hier treft men vandaag de dag vooral plezierbootjes en sportvissers aan. Langs het Albertkanaal, het kanaal dat Antwerpen met Luik verbindt, heerst daarentegen heel wat industriële bedrijvigheid. Belangrijke firma's hebben zich hier dan ook gevestigd. Andere bedrijven vinden dan weer een plaats in het nieuwe industriegebied gelegen aan de Brechtse baan. Iets verder op de Brechtse baan, richting Sint-Job, nog enkele grote bedrijven die belangrijk zijn voor de Schotense werkgelegenheid. Ook op het gebied van sport en ontspanningsfaciliteiten heeft Schoten heel wat te bieden. Zo beschikt deze gemeente sinds 1972 over een prachtig zwembad. Zowel de scholen als de zwemgrage bevolking maken er gretig gebruik van. Een multifunctionele sporthal in een gemeente met vele sportverenigingen als Schoten is geen luxe. Wie houdt van zaalvoetbal, basket en volleybal, judo, turnen enzovoort, kan hier terecht. In de gemeentelijke muziekacademie kan men ofwel een algemene muzikale opleiding volgen, of een keuze doen uit de meest verscheiden instrumentale opleidingen. En dat het hier menens is, laten we u nu graag horen. Thank you.
rustiger is het alleszins in de gemeentelijke bibliotheek, die qua architectuur en inrichting toch wel bijzonder kan genoemd worden. Het gelijkvloers is voorzien van een ruime uitleenzaal. U hebt hier keuze uit meer dan 10.000 boeken. Ook platen, cd's en dia's kunnen hier ontleend worden. De verdieping biedt onderdak aan de boekengalerijen en een jeugdafdeling. Creatief aan vrije tijdsbesteding doen kan in de gemeentelijke academie voorbeeldende kunsten. Deze kunstambachtenschool trekt zowel jongeren als volwassenen aan die er heel wat voor over hebben om hun vrije tijd te gebruiken voor een fascinerende, maar niet gemakkelijke opleiding in de plastische vormgeving. Ook op sociaal vlak blijft Schoten geenszins ten achter. Bejaardenwoningen, flats en het centraal gelegen bejaardentehuis zijn hiervan getuigen. Her en der verspreid over de gemeente kunnen de ouderlingen voor hun ontspanning ook terecht in goed uitgeruste lokalen. Ook de gehandicapten hebben hun ontmoetingsplaats. Qua onderwijs is er een uitgebreid aanbod. Dit zowel in het basis- als het secundair onderwijs. Een greep uit het aanbod. Schoten is misschien nog het meest gekend om zijn jaarlijks terugkerende internationale evenementen. Wie kent er bijvoorbeeld niet het Wereldfestival van Folklore? Met het prachtige kasteel van Schoten als decor wordt er gedanst, gezongen en gemusiceerd. Uit zowat alle hoeken van de wereld komen volkskunstbeoefenaars naar de hoofdstad der Voorkempen. Je kan er een glas komen heffen met mensen uit Afrika en het Verre Oosten, uit Europa en Latijns-Amerika. Je kan andere culturen leren kennen. Je kan beleven hoe grenzen worden weggedanst op het ritme van het hart. Elk jaar opnieuw een prachtig schouwspel, dit volksdansfestival. Thank you.
Eveneens van internationale allure is de wielerwedstrijd voor beroepsrenners de Grote Scheldeprijs. De eerste Scheldeprijs dateert reeds van 1906 en is daarmee de oudste Vlaamse klassieker. Op de erelijst prijken bekende namen als Eddy Merckx, Roger de Vlaeminck en Cipollini. Na de grote doortocht door de Kempen komen de renners terug aan in Schoten waar ze nog enkele plaatselijke ronden afleggen. Dit alles onder een massale belangstelling. Daar de Scheldeprijs op een hoofdzakelijk vlakparcours wordt gereden, eindigt de wedstrijd vaak op een massaspurt. En dat dit voor de nodige spanning zorgt, blijkt uit de volgende beelden. Wie gaat hier die spurt winnen in die prachtige aankomststrook hier naar de aankomst toe? Met allemaal nog tezamen. En de eerste die worden verwacht bij de medische controle. En daar zijn ze dan in de verte. De gaan van links naar rechts. En we zien ja, een rode trui dat zouden. En een geel en een geel en een witte trui van. Ja, het is Cipollini misschien een primaire andere kant hier. Ja, het was Cipollini, ja. Italianen, Cipollini wint hier. De Italianen, Cipollini wint hier. En de Ook al enkele jaren een gebeurtenis met wereldfaam is de nationale en internationale dressuurwedstrijd ingericht door de Schotense rijvereniging Xenophon. In tegenstelling tot jumping, waar vooral snelheid belangrijk is, gaat het in deze discipline vooral om behendigheid en sierlijkheid. Alles onder het waakzaam oog van de juryleden en de talrijke paardenliefhebbers. Een nieuw initiatief en wellicht ook jaarlijks voor herhaling vatbaar is Parkrock Schoten. Ingericht door de VZW Going On met de steun van het gemeentebestuur. Vooral de Schotense jeugd juicht deze happening toe, want hier kunnen zij van nabij hun idool bewonderen. Schoten, Lusthof van Antwerpen, Dorp der Kastelen, Parel der Voorkempen. Allemaal lofbetuigingen die verduidelijken dat het goed wonen is in deze dynamische gemeente.